In deze video laat ik je zien hoe ik iets maak met statisch raamfolie. In de Cricut Design Space maak ik een klein ontwerpje en ik gebruik ook vinyl hierbij, zodat het er aan de binnenkant net iets anders uitziet dan aan de buitenkant. Hallo allemaal, welkom. Ik ben Bianca van Be Creatief. Wat fijn dat je kijkt naar een video van mij. Vergeet niet op liken te drukken en op abonneren als je dat nog niet hebt gedaan. Dat zou heel erg fijn zijn. Vandaag gaan we aan de slag om iets te maken voor op het raam. En daar heb ik statisch raamfolie voor besteld. Onder elke video vind je in de beschrijving de tijdcodes en waar ik de producten gehaald heb. Omdat Halloween eraan komt, maak ik iets voor Halloween. Maar ik wil ook graag iets maken wat langer kan blijven zitten. Je ziet me hier sterren maken. Ik maak ze dubbel, omdat ik er nog vinyl op plak. Nu zoek ik bij afbeeldingen een pompoen op, want die hoort wel echt bij Halloween. Ik kies er verschillende uit en daarna kies ik degene die ik echt wil hebben. Selecteren en kiezen voor degrouperen, want dan kan ik hem namelijk dupliceren, dus dubbel maken. Dat doe ik met Ctrl-D en dan kan ik straks de ene bovenop de ander plakken. Ik zorg ook dat de ene pompoen iets kleiner is dan de ander, zodat hij op het raam statisch raamfolie past, het vinyl. Dan hoort er natuurlijk nog een huisje bij, dus ik kies bij vormen een vierkant uit en die haal ik van het slotje af, waardoor ik hem op de maat kan zetten die ik wil hebben. En vervolgens ga ik eigenlijk alle vormpjes erin zetten om raampjes te maken, deurtjes te maken, een trapje te maken. En telkens selecteer ik alles, of één deel, en dan klik ik op opsplitsen. Want als ik op opsplitsen klik, dan gaat het zeg maar eruit en dan hou je dus het wit over. En zo maak ik een heel huis met allerlei vormen en door knippen, opsplitsen, verwijderen, knippen, opsplitsen, verwijderen. Daarna koos ik er nog een heksje bij, die ik dan voor de maanden ging zetten. Ik heb hem eerst gespiegeld, dat doe je hierboven. En na de spiegeling ben ik hem in een maan gaan zetten. Let erop met het opsplitsen dat je telkens maar 2 afbeeldingen hebt geselecteerd. Anders splitst hij niet op. Dus als je 3 of 4 of meer, zoals hier met die puntjes, meerdere afbeeldingen selecteert, dan kan je niet opsplitsen. Het moet echt 1 voor 1. Op de juiste maat snijden, het statisch raamfolie. De achterkant is wit, die plakken we op de mat. Mijn mat begint echt wel op te raken, dus ik moet het aan de zijkant even vastmaken met schildersteep. Ik heb echt een nieuwe mat nodig. En vervolgens kan je gaan snijden en pellen. De machine geeft telkens aan welke kleuren je nodig hebt en wat je precies moet doen voor de volgende ronde. Ik heb gesneden op de stand van de statisch raamfolie. Na het pellen en snijden plak je de vinyl op het raamfolie aan de bovenkant. Als ze dan helemaal klaar zijn, kun je ze eigenlijk heel simpel eraf halen en ophangen. Met de hand. Net als dat je vroeger die raamstickers had voor in de auto. Eraf halen. En blijft het zo op je raam kleven. En hier krijg je het ook weer, zie, zo vanaf. Het zijn echt net als die dierenraamstickertjes die we vroeger hadden. Kun je zo het op het raam plakken. Het roze bij mij is glow in the dark, dus dat geeft licht 's avonds. En op die manier kan je superleuk je raam decoreren. Ik zal nog even laten zien hoe het er 's nachts uitziet. Komt-ie aan. En hoe het er van buiten uitziet. En dan zeg ik bedankt voor het kijken. Denk aan het liken. En abonneren. En hopelijk tot de volgende keer. Doei doei!